Hallo allemaal en welkom in het stadion. Ik ben even te Napel en naast mij zit iemand die ooit in het Nederlands elftal speelde, Jurie Mulder. Ja, dat is wel een tijdje geleden, dames en heren. En we gaan ons vandaag maar concentreren op de wedstrijd die straks gaat beginnen. Een leuk affiche vandaag. New York City tegen Los Angeles Galaxy. En hier zien we de beginopstelling van de thuisploeg. Is het opvallend dat de trainer dit systeem hanteert, Jurie? Nee, op zich is 4-3-3 een veelgebruikt systeem. Kijk, hij heeft ook natuurlijk de spelers ervoor. Hè? Hij heeft buitenspelers die een man opzoeken, die een goede voorzet hebben. Ja, dan zou ik ook met dit systeem spelen. Het uitspelende team gaat in deze opstelling van start. Een 4-4-2 systeem met een teruggetrokken aanval. Ja, wat heeft die nou weer voor rol? Jij krijgt er hoofdpijn van, hè, Evert. Al die tactische varianten. Ja, het is soms ook lastig. Die zal waarschijnlijk aangespeeld moeten worden, zoals ze zeggen, tussen de linies. Dit is trouwens wel een goede speler. En als hij aan de bal komt, verandert het gevaar. New York City voetbalclub speelt zijn wedstrijd in het Yankee Stadium. De thuishaven van de honkbalclub de New York Yankees. Dat is een tijdelijke oplossing, want de club wil toch een eigen stadion. Ja, en dat is op zijn vroegst in 2018 pas af, las ik even het ergens. Wist je trouwens dat het Yankee Stadium het duurste stadion ooit is? Het schijnt $1,5 miljard te hebben gekost. De scheidsrechter fluit voor de aftrap. Ik hoop dat we een mooie pot voetbal voorgeschoteld krijgen. Maxime Chanot. De bedoeling was duidelijk, maar de paas is doorzien. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? David Villa. En hij is de bal kwijt. Goed verdedigd hoor, maar we krijgen een inworp. De scheidsrechter lijkt even te twijfelen, maar trekt nu toch geel. Ja, voor mij had hij hem op zak mogen houden hoor. Ring. Wordt dit wat? Ingreep door de keeper. Over de achterlijn, dat wordt een hoekschop. De bal wordt voor het doel gebracht. Die bal kon hij niet vangen en besluit hem dus weg te boksen. De tegenstander stoort vroeg. Die bal is een prooi voor de tegenstander. Ingreep van de verdediger. Wallace maakt zich wellicht al op voor een schot. Die gaat uit, het is een inworp. Ligt geen keeper wakker. Nou, hij gaat schieten of probeert hij toch nog dichterbij te komen? Komt hier een kans aan? Dit is een grote kans hoor.
Daar is het eerste doelpunt van dit duel al. En dat is rap, Juri. Lekker toch? We weten in ieder geval dat het geen 0-0 wordt. In de herhaling is duidelijk te zien dat de keeper niet eens in de buurt van het doel is. Ja, dan is het een koud puntje. Daar heb je gelijk in, maar hij moet er nog wel in, hè? De eerste goal wordt gescoord. David Villa. De scheidsrechter fluit. Wat heeft hij gezien? Hij slaagt erin die paas eruit te halen. Ja, hij gaat richting doel van de tegenstander. Eens kijken wat hij nu gaat bedenken. Nou, dat is een cadeautje. Slordig omgegaan met het balbezit. Dos Santos. In de buitenspelval gelokt. Ring. David Villa. Hij komt nu op een afstand dat hij kan gaan schieten. Laten we eens kijken wat hij gaat doen. Makkie voor de keeper deze matige voorzet. Die bal wordt onderschept. Bal is over de lijn inworp. Wallace. Verdediging alert. Veel ruimte voor Los Angeles Galaxy op de vleugel. Die bal weet geen medespeler te bereiken. De verdediging ruimt op. Loopt tegen die verdediger op. Hij is hem kwijt. De bal rolt vrolijk verder. Die bal is voor de tegenstander. Dos Santos. Maximiliano Morales. Ring. Spelervatting met de inworp van LA Galaxy. Goal. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Jongen, dat was een weggevertje zeg. En dat op dit niveau. Die paas wordt onderschept. Op de wreef en een schot. De bal gaat over de achterlijn. En dat betekent dat de ploeg een kans krijgt om de score verder uit te bouwen via een corner. Diepe corner. Die bal lijkt wel de juiste lengte te hebben. Maar de tegenstander weet hem toch weg te werken. Dit zou wel eens een kans kunnen worden. Daar is het schot. De bal komt terug van de paal. Als ze dit goed kunnen uitspelen, kunnen ze toeslaan op de counter. Michael Ciani. Prima onderschepping daar. Wie weet levert dit een kans op. Wie pakt die bal op? Dat levert gevaar op zo'n schot. Nou, daar baalt hij flink van. Dat ziet u ook wel.
Ring. Komt hij er zonder kaart vanaf? Daar krijgt hij een gele kaart voor, hoor. Hij gleed naar de bal, maar raakte de speler. Een overtreding dus. Hij maakt een sliding, maar daarbij raakt hij de man. De keeper hoeft niet in te grijpen, ziet de aanval naast gaan. En hier zien we die doelpoging nog eens. Goal. Dos Santos. Gaat hij voor een schot of probeert hij nog meer ruimte voor zichzelf te creëren? Die paas wordt doorzien. Een paas op een grote afstand. Maximiliano Morales. Wat doet de scheidsrechter? Verdediging blokt. De eerste helft is gespeeld en de stand is 1-0. Deze speler verdient lof voor zijn spel in de eerste helft, Jori. Ja, die speelt bijna altijd. Na een geweldige eerste helft barst Los Angeles Galaxy natuurlijk van het vertrouwen. Hij neemt de bal mee richting het doel. Gaat hij voor eigen succes? Scheidsrechter geeft buitenspel. Hij laat door. De scheidsrechter fluit. De scheidsrechter trekt een gele kaart. Die sliding was niet volgens de regels. Hij probeert de tegenstander van de bal te geleiden met een sliding, maar hij maakt daar wel een overtreding bij. De tegenstander kan de bal onderscheppen. Hij komt nu op een afstand dat hij kan gaan schieten. Laten we eens kijken wat hij gaat doen. Tegen! Kans om te schieten. Ring. Hij slaagt erin die paas eruit te halen. Ring. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Dos Santos. Die bal is voor de tegenstander. Het is lopen met de bal op de helft van de tegenstander. Goed verdedigd. Dat wordt niet meer dan een inworp. Hier is zijn doelpoging nog eens. Eens kijken of deze extra aanvaller het verschil kan maken. Tot nu toe is het ze niet gelukt om op gelijke hoogte te komen. Of op voorsprong. Ben benieuwd of het nu wel gaat lukken. Nou, de druk wordt wel in ieder geval behoorlijk opgevoerd, David. Dos Santos. Nou, hij gaat schieten. Of probeert hij toch nog dichterbij te komen? Op de wreef en een schot.
Ondanks dat voetballers trainen op schieten met beide benen, zie je meestal duidelijk een sterk en een zwak been. En dit was duidelijk een schot met zijn zwakke been. Ja, even, dat was een slap schot en dus geen doelpunt. Een plaatje hoor, deze brede paas. Wallace. Bal in de 16. Oh, dat was toch een kans hoor, maar zeer matig gekopt. Dat zul jij als kopspecialist toch met me eens zijn. Ja, totaal niet goed geraakt die bal. Slecht getuind en totaal de verkeerde richting ook meegegeven. Ze stonden achter en zo'n wedstrijd duurt natuurlijk niet eindeloos. Logisch dus dat de coach kiest voor een wissel en voor een andere tactiek. Goal. Ja, hij komt nu behoorlijk dicht in de buurt van het doel. Gaat hij uithalen? Dat is geen goede plek om een vrije trap weg te geven. Dat is een gele kaart. Wat een blinde sliding. Hij neemt de speler mee. Sliding, overtreding. Voorlopig niet meer los. Romain Alessandrini. Prima onderschepping daar. Dat ziet er kansrijk uit. Gaat hij voor een schot? David Villa. Gered, maar de bal is nog niet weg. En ze winnen een schot van afstand. Op zich geen slecht idee. Maar dit schot gaat het niet redden, denk ik. Het publiek wil dat hij schiet. Benauwde momenten daar voor het doel, hoor. Maar die bal gaat er niet in. Ja, maar dit is echt goed verdedigd, Evert. De trainer wisselt deze speler vanwege zijn kaart. Los Santos. Gaat hij voor een schot of probeert hij nog meer ruimte voor zichzelf te creëren? Legit! Uitstekend ingegrepen door de keeper. Ja, knap gedaan. Dat was een hele behoorlijke kans van die afstand. Los Santos. Hij had de bal, maar kon hem niet vasthouden. Wie gaat er nu mee vandoor? Er liggen mogelijkheden hoor in de omschakeling. Over de lijn, ingooi. Wallace. Romain Alessandrini. Dos Santos. Ja, hij gaat richting doel van de tegenstander. Eens kijken wat hij nu gaat bedenken. Ring. Ze bouwden de aanval geduldig op, maar zijn de bal nu toch weer kwijt. Die bal is een prooi voor de tegenstander. De supporters schreeuwen de thuispartij richting het doel van de tegenstander. Ze lijken ervan overtuigd dat het nog kan. Nou ja, het gaat erom dat de spelers er zelf ook nog in geloven. Hè? Dat moeten we nog even afwachten. Het is aan de scheidsrechter om het spel stil te leggen en dat doet hij nu ook.
De geblesseerde speler is gewisseld. De wedstrijd gaat verder met een scheidsrechtersbal. Dos Santos. Wie weet levert dit een kans op. Hij had de bal, maar kon hem niet vasthouden. Wie gaat er nu mee vandoor? Wallace. En nu voorgeven. Die wordt weggestuurd. Daar komt de gelijkmaker. Dat kan haast niet anders. Hij is duidelijk niet tevreden over dat schot. De wedstrijd is bijna voorbij. Nog maar 5 minuten op de klok. Daar zit de tegenstander tussen. Mogelijk een goede kans hier. Een hoekschop in de slotfase van de wedstrijd. Wie weet wat daar nog uit voortkomt. De bal wordt voor het doel gebracht. Een gevaarlijke bal. Waar de verdediging de grootste moeite mee heeft. Vrije trap op een belangrijk moment. Hij maakt een overtreding met die sliding. De scheidsrechter heeft het gezien. De scheidsrechter had geen keuze hier. Goeie knal hoor! Een prima vrije trap die het doel op een haartje na mist. Dat scheelde echt weinig. Ja, er mankeert weinig aan die vrije trap. Als die bal iets eerder daalt, valt hij binnen. We krijgen er 4 minuten extra tijd bij, Juri. Het Duitse publiek is blij dat er nog wat speeltijd bij komt. Ze geloven nog in de gelijkmaker en stiekem hopen ze misschien op nog wel meer. Op de klok staat nog maar 1 minuut. De ploeg zoekt de aanval weer op en dat moet ook wel, als ze nog gelijk willen maken tenminste. Wordt dit het begin van een nieuwe aanval? Einde van het duel. Eigenlijk verdient deze uitstekende wedstrijd geen winnaar. Tja, en dan dus ook geen verliezer, Juri. Nee, het was een dubbeltje op zijn kant. En het verliezende team kan hoop putten uit het vertoonde spel, want dat was wel aardig. Die gaan nog veel wedstrijden winnen hoor, als ze zo spelen. Nou, ik weet niet wat jij vindt, Juri, maar volgens mij heeft hij verdienstelijk gespeeld. Nou, die mag toch dolblij zijn met die winnende treffer op het einde. Dat is echt goed gespeeld en uiteindelijk gaat het erom dat je wint. Dat is bepalend.